We hadden vorige week de eerste asperges hier bij TV Limburg en vandaag hebben we gewoon de eerste Limburgse aardbeien bij ons. Dag Moke. Dag Maarten, alles goed? Ja, zeker, absoluut. Ja, want die aardbeien, dat is en blijft iets altijd om naar uit te kijken. Nu, de eerste aardbeien die komen wel uit de gekweekte kassen eigenlijk, hè? Ja, die zijn overdekt. Die kassen worden dan ook bijgewarmd, zeker als het weer te koud is. Nu, maar hier in België kun je tegenwoordig gans jaar aardbei krijgen. Ja. Nu, de Carrefour markets die laten dagelijks dus verse aardbeien toeleveren en dat ook natuurlijk door de Limburgse telers. Daar ben ik een beetje fier op. Ja. Nu zien we hier zo'n kast, dat ziet er wel fascinerend uit. Hè? Ze hebben daar zelfs bij zitten om de bestuiving te doen en alles. Ja. Daar komt wel wat bij kijken, hè? Tuurlijk, dat is heel arbeidintensief. Maar het is wel heel mooi, hè, als je het ziet. Als je het dan ook plukt, vers plukt, dat is dan natuurlijk nog lekkerder dan als ze 2 weken onderweg zijn. Hè. Ja, inderdaad. Ja, inderdaad. En is het zo dat de Limburgse aardbeien ook effectief in de Limburgse winkels terechtkomen? Ja, uiteraard. En ook natuurlijk heel veel export. Nu, ik vind er bestaan 600 soorten aardbeien. Dat is niet een beetje, hè. Maar de El Sante, zo die zoetere smaken, die zijn natuurlijk een van de lekkerste. Nu, veel wetenschappers beschouwen dit ook als het gezondste fruit. De aardbei, wat ook is, bevatten heel veel biostoffen, zodanig dat je eigenlijk geen ouderdomsverschijnsels krijgt. Geen cellulitis. Waarom kijkt je naar mij? Nee, maar ik zeg gewoon dat in het algemeen voor de vrouwen is dat wel fijn om te weten dat je eigenlijk biostoffen veel aardbeien mag eten, dat dat geen kwaad kan. Zolang dat je maar geen suiker en slagroom toevoegt. Nu, heel veel voedingskundigen schrijven ook soms een aardbeienkuur voor, omdat ze heel goed zijn voor de darmen en het bloed. Ja. En wat maakt de aardbei zo'n mooi product als kok zijnde dan? Je kunt er alle kanten mee uit. Ik heb zelfs ooit een boek geschreven waar ik 10 tot 15 gerechten mee gemaakt heb. Ja, laten we eens even kijken. We gaan dat Iedereen denkt dus dat altijd aardbeien in een dessert moet verwerkt worden, maar perfect in een slaatje, op een barbecue. Ja. Top. Slaatje met aardbeien, munt en citroenmelisse, afgewerkt met kruisbessenschuim. Dat klinkt al, hè? Of een aubergineslaatje met aardbeien en spek. Ja, dat is lekker, ja. Vlees met aardbeien. We combineren nu tegenwoordig ook vis en vlees, om die diepte in te creëren. Maar ik zou dat ook doen, die aardbeien, het zoete, het spek, dat is wel een beetje toch in tegenwoordig. Aardbeincake ook zelfs. Ja. En ook bijvoorbeeld, wat ik heel leuk vind ook aan de aardbei, is dat hij zijn zaadjes aan de buitenkant heeft, in plaats van aan de binnenkant. Dus daar letten wij wel niet op. Maar wacht, de binnenkant, even kijken. Voilà. De binnenkant zit er niks in, hè? Nee. Nu, ook een kleine tip die je moet onthouden als je aardbeien eet. Ja. Dus eerst wassen met het steeltje eraan. Wassen. Ja, vergeten. Ja, maar niet waar. Maar eerst wassen met het steeltje eraan, omdat als je het steeltje eerst zou afdoen en dan gaat wassen, gaat er heel veel smaak weg, gaat er heel veel water opnemen. Nu, mijn lieveling van aardbeien, daar heb ik een gerechtje mee gemaakt. Lievelingsgerechtje is gebakken aardbeien. Gebakken? Ja, een klein beetje boter in de pan doen, aardbeidjes in 2 snijden, heel kort bakken, een beetje suiker, flamberen met ricard. En dan ga ik nu eens een keer laten proeven door jullie. Nu ben ik benieuwd, hè? Ik heb daar nog nooit van gehoord, aardbeien bakken. Ja, stop. Echt waar. En moet je ze dan laten afkoelen nog? Of je kan het ook... Nee, zo, warm opeten. Warm opeten. Voor op een barbecue. Zo het laatste. Maar kijk nu eens, hè. Dus je gaat dat het ijs is wel een beetje gesmolten. Dat is niet erg. Een goed varkje eet alles, hè? Ja, voilà. Zwaar, hè? Ja, zo. En dan, de clue van het verhaal is zwarte peper erover. Peper op? Ja. Ik ben kei benieuwd. Voilà. Dat lijkt me natuurlijk toch echt wel heel raar. En dan heb ik hier nog een beetje aardbeiensiroop. Om het bordje af te werken. Voilà, dan dus smaken. Oei, munt. Hola. Ja. De finishing touch. Hè. Kijk. We gaan het hier. Zo. Mooi. Het ziet er wel mooi uit, hè. Wacht. Kijk. Daar. Ja, ziet er mooi uit, hè. Alright, munt nog. Citroenmelisse. Voilà. Citroenmelisse. Laat die smaken, zou ik zeggen. Ja, dank u. Ik ben zeer benieuwd, ja. Valt er nog meer over de aardbei te vertellen, Moke? Ja, veel. Het is een goed product, hè. En je kunt het eigenlijk het ganse jaar verkrijgen, dus waarom zou men Spaanse of andere aardbeien gaan eten als we hier in Limburg alles hebben, hè? Zwaar. Toppertje, man. Goed, hè? Zeker die peper. Je doet het goed. Erin die zwarte peper. Zwarte peper geeft aroma. Want witte peper geeft scherpte, dus met dit dessert eigenlijk een beetje aroma door die zwarte peper. Ja, de aardbei is nog lekker warm. Ja, inderdaad. En door je proeft de boter ook wel voor een stuk, hè? Ja, een klein beetje, ja. Je had gezegd dat je wou bijkomen, dus ik had er iets meer boter in gedaan. Dank u wel, Moke.